Vroeger rookte ik nog has met jou, stiekem in de pauze kussen in de klas met jou. Al die jaren zat ik vast aan jou, ik ben van de straat, dus ik weet dat ik niet pas bij jou. Dit is Universe, waar we tussen de lijnen lezen. Ik denk dat heel veel mensen hebben gewacht ook op liefdesletters. Nou, dit is, dit is zo'n onderdeel van liefdesletters. Des kan je toevoegen aan die, uh, aan die selectie. Dus het is zeg maar een hele relatie zeg maar in één verhaal. Weet je, die relatie begint. Dus ik, ik begin er leuk te vinden. Ik leg eruit dat ik het leuk vind. Ik ben van de straat, leg ik er ook uit. En toch gaan we die relatie aan. En aan het einde gaat die relatie toch kapot. Waarom? Omdat ik toch van de straat ben. <laughs> Als ik met je ben, staat de tijd stil. Zoveel dingen naar mijn hoofd, maar ik blijf stil. Zeg maar waar we gaan. Zeg maar wat jij wilt. Ik weet dat ik jou wil, maar ik weet niet of je mij wilt. Dat is het leren kennen, weet je. Als je iemand leert kennen en je kent hem niet in zijn pensioenleven, in in dan, dan heb je dat gevoel toch? Als je een meisje leuk vindt, ja, dan, dan, dan ga je sowieso je best doen. Weet je, maar ik ben van de straat, dus ik pas ook niet bij elk meisje. Dus het is ook wel eens, weet je, het is altijd een risico. Zo so, stel ik je een vraag, maar dan zeg je niks. Ik weet niet wat ik voel, ik weet niet wat het is. Je bent de enige nu die ik in het leven mis. Ik was al jaren met je samen als ik van je wist. Dus vergeef me voor de keuzes die ik heb gemaakt. Voordat ik je leerde kennen, was ik al bezig op straat nu. Kan ik niet geloven dat ik met je praat. Jij wilt niet geloven hoe het met me gaat. Het beste is natuurlijk voor mij om een, om een, stier, weet je, een vrouw te hebben die me wel een beetje aan het lijntje houdt. Van, ey, ga niet, uh, niet te ver. Maar ja, je moet, je, moet, je moet ook leven. Je weet toch? Ik hou er ook van om in de studio te zitten tot zes uur s ochtends. Dus ja, dat, dat, moet, weet je, dat moet je partner ook kunnen accepteren. We wil altijd met je zijn, maar het leven is kort. Jij en ik tegen de wereld, precies zoals het hoort. Maakt me ook niet uit wat we laten zijn. Nu ben ik zelfs op die passie tijdens Valentijn. Als ik van een vrouw hou, dan doe ik sowieso hele romantische dingen met die vrouw. Ja. Snap je? Zoals het hoort. Ik ben op de grind voor die money. Ik doe alles voor je baby op de grind voor mijn bonnie. Lange tunnels en soms zie ik de zon niet. Maar alles is gelukt nu tussen zij ze en het kon niet. Ik ben nog niet eens waar ik wil zijn. Maar ik ben wel een stuk verder dan dat de meeste mensen dachten dat ik zou komen. En dat is toch wel mooi om te zien. Snap je? En dat heb ik ook wel mooi, mooi weten te verwoorden. Want uh, uh, zelfs je partner kan soms denken: van, ah, wat is hier nou mee bezig? Snap je? Maar ja, jij moet altijd zelf in je dingen geloven, weet je, en ook al is die tunnel soms eventjes donker en ben ik zeg maar lang weg op die, om het ding te bereiken, weet je, einde van de rit heb je, heb je toch feiten op tafel gelegd en dan ben je toch met de mensen die erin geloofden. Ik wil niet stoppen nu ik zeg het je, we kunnen nog hoger, ik ga voor altijd met je blijven, ik kan je beloven, ik kan je brengen waar je wilt, waarom wil je naar boven, ik zie alleen maar diamanten als ik kijk in je ogen, de enige die ik geloof, ik kan je brengen omhoog, never uit mijn hart, ik krijg je niet uit mijn hoofd, ik ga je never laten vallen schatje, dat wil ik ook, ik ga voor altijd met je blijven, zelfs tot naar de dood. Als ik uh, in iets ga, doen, dan meen ik het altijd wel uh, gewoon voor real, gewoon. als ik met je ben, dan is het, dan is het niet voor de fatu, beloofd. Want je laat me schijnen met de diamant. K ik hoef niet te praten met de spiegel aan de wand. Alle meiden die ik ken zet ik aan de kant. Want ik ben met het allermooiste meisje van het land. Nee, dit, heb ik, dit heb ik gewoon van tevoren geschreven. Ik kan ook freestylen, maar meestal als ik zeg maar uh, iets ga opnemen. dan doe ik het wel zeg maar uh, ja, voorbereid. Ik bereid wel iets voor zeg maar. Ik ga niet zomaar uh, blindelings dingen lopen rappen. Een Korte tijd, maar toch ben ik je kwijt. Ik ben gelukkig met mezelf, maar toch heb ik spijt. Ik ben heel wat jaren zeg maar, in die relatie geweest en ik ben echt van de straat. Dus ik heb ook wel weet je, vastgezeten. Weet je, ik heb mijn kids uh, uh, langere tijd alleen moeten laten daardoor. Waardoor ook de moeder van mijn kids, dus de, waarmee ik die relatie had... Dus ook een heleboel dingen in de eentje moest doen. Ja, dat, de, kan ik, uh, dat kan ik nu niet meer terugdraaien, zeg maar. Weet je? maar ja, dat, uh, dat hoort er bij het leven, weet je, bij die jongen van de straat. Met zoveel dingen doen nog, maar toch heb ik tijd Om na te denken over wat ik allemaal zei Ik kan niet komen op die plekken waar ik was met jou Nu ben ik met haar, hoe ik was met jou Het mag niet uit hoe zwaar, ik til die tas met jou Nu zit ik hier, maar ik ga het liefst das met jou Vroeger rookte ik nog has met jou Stiekem in de kussen in de klas met jou Al die jaren zat ik vast aan jou ik Ben van de straat, dus ik weet dat ik niet pas bij jou Soms moet je gewoon voor jezelf gaan en voor die dingen gaan die jou gelukkig maken. En als je dan in een situatie blijft zitten in een relatie het ja, niet, uh, niet perfect is, dan uh, moet je gewoon uh, accepteren hoe hard het leven ook is. Dit is Seppe van de blog, Shout-out naar Universe. Volg, volg ze meteen. Uh, deel, deel dit interview. Deel die track wat binnenkort gaat uitkomen. Dit is Seppel van de Blok Praat van de Straat. Volg me op Instagram. Shout out naar mijn manager Manolito Records. En als je een verse wilt, connect hem. Gaan we het regelen.